De Froskepolen, aan de eerste kant van Ljouwert, had een rijke geschiedenis als recreatiegebied van de Frieske Haardstad en populaire passantenhaven. Maar dit hier het west. Het eiland loopt joordij meer hoenen als mensen en lang net Else baas roemen de hoenenkeutels op. Mensen kennen hier net meer vertoeven en 's nachts gebeuren hier dingen die het zien niet toelaten. En dat betekent dat er rotzooi daarna hier oerbloot werd waar opremmen moet worden en met gevolg dat de mensen hier net meer willen of dwaren te komen. Oer het eiland rint een skin rivierke met stremend wetter en watervallen. Een prachtig plak voor verblijfsrecreatie. Als het maar skinner en veiliger wezen zou. In het verleden hebben heel veel mensen hier genoten en dat moet weer komen. En daarmee bespaar je ook deze uitgaven van mensen die een lietsere beurs hebben. En die kennen, en dat is dus opzet, die zoen je dan ook weer vrij matten recreëren. De gemeente Ljouwert is blij met Els initiatief om de Froskepolen te verbeteren en zal daarom toonsje met de ondernemers praten. Maar één kuier over het eilandje is genoeg om erachter te komen dat het onderhoud wel beter kan. De ambitie van de werkgroep gaat verder als onderhoud. De ondernemers vinden de Froskepolen geschikt voor troggaande fietsroutes met een pontverbinding, lietskalige horeca en een mooie passantenhaven. Boven dat moet het eiland een plak worden voor culturele manifestaties. Als ik jou zei, dan moet dit een paradiesje worden. Dat is het al. Alleen we willen het graag weer oppimpen, revitaliseren, zodat het weer smoelwerk krijgt. Als het aan de ondernemers leidt, wordt de Froskepolen nog dit jaar opknapt, zodat het eiland in 2018 weer onttrekkelijk is voor de recreant.